Hi, so vandaag zie ik 7 weken en 2 deel pregnant en ondertijd. So vandaag is deze week is dat baby. Ze krijgt als een blueberry, dus een klein beetje staat. En dat is 0,55 zaal, dus een viertelzaal groot. En dat baby zit más o menos dit. Is iets meer naar rood, nog zeggen waarom dat staat. Aber als je zien kan, er zijn alle armpjes en voetjes en dat is datzelfde wat de vee weg weer. Dat is nu een beetje alle voet. Dat is al krijgt. En dat lusje wat dus is, dat is nog eenmaal dat jolkzak wat dat houdt om de baby naarong geven. En dat bond hier, dat is de nuvelsnoer. Dat wordt nu de placenta, wenn de placenta dat zou wassen. So, dat is wat du handelt. En deze werk der baby zou dat verstand wassen. Dat ongeveer 100 cells en verstand wassen per minuut. Zodat het verstand wassen. En dat ook de muiltjes, de kan, de tong en al dat wassen. Hey Evelyn. En de placenta, dat zou wassen. En de nieren zijn nu toe wie de haai hier. Die doen nog niet schaffen, maar in de nächste paar weken vangen de nieren aan te schaffen. En zo klein zit dat lief nog mal eens voor het eier daar, dat wie je weißt, zo veel kleiner als dit. So dat is voor het lief eiervers looten dat. En deze week ook wat passeren dat is de mucus plug. Dat is dat stapseltje. Ik wil deze kleine gurtjes maar opheven. Dat stapseltje wat dat lieft. Dus zo ver is dat er niet kon schwinchen aankomen alles. Hey sweetie, dit is mama uit. En dat heeft we gaan wassen. En dat kon je nou dat nog maar verleren, basje bij basje, en dat heeft twee wassen. So, wanneer het weer is met zo'n blobs, boven met z'n uitgekomen zit, wanneer ze weer verlengt zijn. Dat moet nog niet unbedingt dat dat wat te bezaren is. Dus beter doen we het blad van zijn zijde, dat we unbedingt nee wel een dag dat we doen. En op de andere dat, wanneer we een appointment hast, laat ze weten, wanneer niet, dan dat heeft fresh verwassen. So. En, wat wil ik nog zeggen? De henkjes in feit, die doen ook al weer wassen. De henkjes, dat zijn een beetje zo'n eind wat de bieten de allemaal trashen, half trashen all the time. Dat is nog een beetje webbed, dan zit het in Engels. Dat het een beetje tipje wassen zijn, de huid is nog niet alle twee traag. Dat is daar nog een beetje zo, dat de huid dus het fashion is, dat de vingers nog een beetje tipje wassen zijn. So, dat on schillers wassen, dat on albios, een hondjelintje. Die zijn je nog niet te zijn, maar het schoft onze hartstof eraan. Ook on knaaien en de fight en alles. So, hey baby zit zeer draad met wassen. Met wiederkomen. En die mag nog zeer clean zijn, maar de beschrijving van hartstof. En maar deze week kan de meeste van de 30 dagen doen, we gaan nog niet 30 dagen. Tijd begonnen om denken, maar dan denk ik zo, ik wil nog een week wachten, ik durf er nog verder nog een beetje staan, zo. Moet even kijken wanneer we bij de 30 dagen komen. Wenn ze deze week 30 dagen worden, dan worden ze waarschijnlijk al in hartslag hier ook zijn kan on ultrasound. We doen ze alle kalidaalmachine. Daar wordt het nog moeilijk bij de 8 of de 9 week hier. Maar ja, mijn. En zo voor mama. You cutie pie. Voor mama. Deze week, dus 5 weken zit ik alweer calculeerd dat veel dollar afstond heeft. Wel, voor mij dat het nu deze laatste week zo ja. Geen één van de 6e week, omvang 7e week nu. Gestern durfde ik eens niet kalken, maar ik kon niet op die ook kalken moesten. Einfach nicht ohne schwer sich so rumschaffen.
En så je kjent kalker. Ik nam blefte huset op bij de dollar heen. Så vreemde zei ja dat vrijdag in de kerkje kant. Neem je hoop wat. En en proef dan ze go dus aan de corner waar ik wil unbedingt ich gaan als ik hier zo'n eerder schoolobed hingen lopen. So als ik dan beter val dan proef dan aan dort te schaffen. Wat aan mij dan nog bezig kunnen keren ook nou wat renmjang ze go dus aan dan kon. En ja. So for me, ik dacht je niet goed er nog zo'n mond in koffie. Ik had die koffie gemerkt, nog zo'n koffie die aus der option, waar een arbeid voor. En neem die koffie. Ik gleich koffie te eindtijd, ik gleich dat zelf, ik met mijn crème als du man kom in koffie crème wordt allemaal komen, ik gleich dat. En bij man gleich die eindtijd zo. Aber mich spät sich so like pregnancy dan, wakala. Not echt, ik denk dat ik kijk erin ervan. En so, nu kan ik dat hier schijnren. Ik zei al, hij wordt niks, maar mijn boos je koffiemaker eet plaun. Voor wanneer hij koffie meer aan duidt. En, aber ja, so, nou is het zelf veel dollar. En, de meeste symptomen krijgt is de andere nacht van de eerste trimester zijn er zo is de gewöhnlich worden zijn. Ik heb ons nog niet zo veel van de andere, maar het is een beetje schwierig in een banjo gaan kunnen. Ik kan hem alle dagen vermaken dat ik vanavond in een banjo gaan. Niet goed dat doen. Zo poepie. En dat speelt zich dat niet meer zo. Dat is een beetje zo. Dat is like. Bueno, der Glagkraft gelagt war nicht ein Posimol. And so, mijn boekje is nu al evident is dat. Het is vielleicht noch nicht gerade der Unterschied von Fähigwerk, aber clean basket wie clean basket, you know, was they were die gerade an alles. En dat is op beschakt. Dus ik laat zo zeggen, zoveel van dat als dollar losgelopen muscles, dat die muscles dollar losgelopen zijn, dat als we dan de boekje betaling heen. Ik had me laatst gewählt en dus ik wil zeggen, kon ik niet zo fijn een banjo gaan, dan kon ik beter. Zo, als ik zo fijn een banjo gaan kan, dan spätestens zeg ik, entsteht schwanger geworden, wir können 50 Gramm leichter geworden van week omvang. En is niet wie best keer een best abgenommen van een gram. En dan week op 150 gram leichter als week weer als de schwangerschaft omvangt. En nu van deel, nu weer het op 500 gram nat gegaan. Maar ik weet niet hoeveel dat werkelijk vertellen, because en dan is het maar een beetje andere tijd hebben een bandje te gaan, dan is het zo. Probably that's what I'm the wicht met op te gaan is. En ja, ik geloof dat het dan meer shit van deze werk. Maar nog schon mal met ding. Want voor jetzt om een Esperon nog wel zijn gewaarschuwd. En dan doen we half bus, müssen een beetje met omgaan. En oh ja. En dan heb ik ook wel iets wanneer ik een baby krijg. Het ding is dat ik voor mij, wo ik ga omklikken om mij zeggen, ik ga nog maar stoppen, of miscarriages, of en een baby verliezen dat, dat allemaal de meeste doen aan. En de meeste ga ik de meeste van mijn miscarriages zijn alle aan eenzelfde dag passiert. Dat zijn, dus wanneer ik eenzelfde week verleng zie, maar 5 weken en 5 deel verleng zie. Dat is hoe de meeste van mijn stoppen passiert dan. En wanneer dat dan nu al even is, en als ik dan zo kalkelijk speel dat. I mean, en dan was ik niet zo fan, maar en is dankbaar ben. En dan weet dat in zijn hormonen, in zijn körper, die deed dat wat hij zal. En de worst en de jefte baby die nu aan wat het zal en wat het veel deed. Dan is en dan zo dankbaar, wanneer dan het nog koud wordt gewoon, als ik daar niet gewoon fan van ben. Als een paar dagen zo, ik weer dan, wenn ik zeg, mijn man zegt.
Ik wil niet meer eruit gaan. Ik nog met irgendwas soll schaffen, Fleisch, irgendwas wesen. Ich sehe, mehr würde nicht eruit worden. En früher haben wir es können, entweder Hamburgers oder Burritos oder something holen und dann uit voor dort. En eindelijk wordt dit maar een beetje anders, wie zo spät wat een beetje anders is als dat de zaafheren is. Dit moet als mijn aanmakkelijk, mijn kalkelijk, dat is veel dollar ons Marius als ons US. En ik had zeer fern bij, ik geloof bij mijn oud familie Kenia, als dat gewöhnlich dollar ze was, dat ik met veel dollars US kalken als Marius. En dit moet ha ik gewöhnlich dat ik mij ben gewassen tijd nummer en dollars US beon. De tiden man zijn wo niet zo kalkerig is. Men gisteren had ik dag een paar stunden nummer. En ik kreeg dan nog maar bescheid dat vrijdag in Zuid en ik zie de huisarbeid bij mij bescheid kreeg en een worst gewaschen kreeg. Waar een beetje afgewaschen kreeg en uitfijn en al zo. En dat beter nooit gaan. Dat vrijdag in Zuid. En einigen wird noch, was der bewohnen bin zu Arnoise ist, wo einer Meid ist noch ganz normal, einer Schlafmess für Volt, was einen bis anschlucken war, ein Schleupert. Aber das war Evelyn dann schlucken bringt an die Gangste. Und ich will auch noch selbst nursen. Und so dort man vielleicht noch Frauen abbringen als Selbstbesorgen. Okay, wenn einer een ondertiet is. En bij onze andere kinderen hebben we dan bij de midwife gevraagd aan al. Die zijn, zolang es mama van eten deed, zolang es einer van vitamines en alles aanneemt deed, dat hatten wir de laatste paar Jahre al niet Kontakt mit Besitzer kalklich. Da kann auch nicht mehr meine vitamines en alles aannehmen können. Aber ich glaube, denken wir, der Acetylfolico und dort könnt während der ganz wichtigste Zeit annehmen. So, dort fragt man so ab. En over de ondervitamines nugels opstijgen. Ik moet de nugels plus taag ween. En als ik ze zo aan aanvallen. Nugels, dit is een kunde niet. Ik had een fruitstuk. En lustige chips en een mango. So, nugels vallen mijn beste beter. We moeten een belang door wat verhouden. Met een koffie hier aan. En weet je, als ik als er nog zo kalt hier aan. Während es nicht so aber ein Jahr hat die Fenster mit mir einen Kaffee gelaufen. Aber ich war nicht, ich war mir vorstellen, wie einer war wirklich hieß es leider killen. Und so ja, das will wir nicht gut sein. Ich glaube, das ist das meiste für diese Werk, wenn ich irgendwie habe, was sein nächste Werk dabei zu tun. Und vielleicht das nächste Werk dabei, was ich für Vitamine und alles angefangen habe. So. Ja, en desse werk daar is nu, ik weet helemaal 13 minuten, so dat was zijn nächste werk erbij. Oké, bye.